Die Liebe hemmet nichts. Sie kennt nicht Tür noch Riegel und dringt durch alles sich. Sie ist ohn Anbeginn, schlug ewig ihre Flügel und schlägt sie ewiglich. En na 1945 verstreken de jaren in relatieve vrede. Uit de ellende en de ruïnes herrees Europa en wat overbleef waren de herinneringen in de ziel van de mensen. Bijna alle grote verhalen over de veldslagen, over concentratiekampen, de honger, de bombardementen, de vuurstormen en andere verschrikkingen zijn verwoord, verfilmd of verdrongen. Maar de kleine, soms ook controversiële gebeurtenissen die de context zijn van alle grote, zijn vaak minder bekend. In deze film volgen we een klein verhaal. Een verhaal over mensen in een verwarrende en surrealistische tijd. We beginnen in Emden, bij het graf van August en Antje. In dit huis in Emden hebben August en Antje gewoond. Een gewone straat en een gewoon huis. De inrichting van de woonkamer was gezellig en warm. Antje en August waren hartelijke mensen. Antje was Nederlandse, August was Duitser en werkte bij een werf. Was daar scheepstimmerman. Antje deed de huishouding. Het geluk van Antje en August heeft 21 jaar geduurd. Een lange tijd waar veel aan vooraf ging. Wat maakt hun verhaal bijzonder, willen we weten. We zijn in Heerenveen bij de zoon uit het eerste huwelijk van Antje, Lomme. Hij herinnert zich de dagen van voor en tijdens de oorlog. In Kardeswaar, toen ben ik getrouwd ook. En toen ik katholiek. En toen was mijn vader eerst boerenarbeider. En toen in de natijd met een melkrit begonnen. En toen ben ze naar een grote boerderij gegaan. En toen moest mijn moeder het zware werk ook doen hoor. Die stond ook in het land en alle werk deed die. Ja, dat was een hele slechte tijd toen. Een hele slechte tijd. We hadden tussen de 20, 25 koeien en jongvee en dat spul allemaal. Het was ongeveer 20 hectare geloof ik, die boerderij. Nou ja, als jongen van 12 jaar, dan kom je daar direct voor. En ik ga ook, ja, ik vond het altijd wel mooi werk, maar ja, het is ook wel prachtig werk. Maar, ja, mijn moeder die kon ontzettend goed met de hand melken. Onvoorstelbaar. In de zomer, dan melkte ze die s'avonds die 20 koeien. Dan deed ze dat alleen, dan konden wij in het hooiland blijven. En die melk ze alleen. Nou, je hebt ongeveer 10 minuten werk ongeveer met één koe. En dan weet u het wel. Nou, moest ik bij de Weermacht werken. Maar dan moest die kabels bij de weg, hè. Voor die elektrische kabels. Die moest eruit. En dan raden ze die weer voor de oorlogstuig, hè. Dan krijg je bon of wat ook maar. Maar ja, ik had in de oorlogstijd had ik ook wel tabak. En toen moest men daar aan de weg werken. En dan was er de controle. En ik zei tegen die man, als ik er nog niet ben, dan moet je mij wel even een kruisje geven.
Dan kon er wel wat tabak voor me krijgen, maar hij wist dat ik tabak had. Nou, en als ik niet was, kreeg ik wel een kruisje, maar ik was er niet. Dat weet ik ook nog wel. Maar verder hebben wij niks van de Duitsers meegemaakt, niks. En uiteindelijk zeg ik, de hele oorlog, het had helemaal geen zin, hè. Want je maakt alles kapot en je moet alles weer opbouwen. En het kost allemaal geld. En je hebt er niks aan. Zo bezie ik het. Ook de kleindochter van Antje is geïnteresseerd geraakt in de geschiedenis van haar oma en August. Na de dood van Antje en August komt ze er beetje bij beetje meer over te weten. In haar eigen woorden vertelt ze over het leven van Antje en krijgen we later in haar verhaal meer te horen over de raadselachtige jaren tijdens en na de oorlog. Daar zal het ongeveer geweest zijn. Mijn grootmoeder is in Joure geboren in 1899. Als baby van 3 maanden ging ze al met haar ouders naar Duitsland. Haar vader was daar melkknecht. Hij werkte dus op een boerderij. Later moest zij ook meehelpen. Ze gingen heel vaak verhuizen en dan gingen ze weer terug naar Nederland voor een maand of wat, of soms wel een jaar. Dan gingen ze weer naar Duitsland. Hij had dus geen vast werk, zeg maar. Vanaf de leeftijd dat ze ongeveer 6 jaar was tot 13 heeft ze aaneengesloten in Duitsland gewoond, in Liebstadt. Daar ging ze dus ook naar school. Ze leerde dus eigenlijk alleen dus Duits. Nederlands, dat kon ze wel spreken. Ze sprak ook Fries, dat was wel logisch. Ze is in Friesland geboren. Maar ze kon niet Nederlands schrijven. Ze trouwde in 1918. Ze kwam te wonen in Katwijk op een klein boerderijtje. Ze kreeg 3 kinderen, 2 dochters en een zoon, dat was mijn vader dus. In 1938 werd ze al weduwe, toen was ze dus nog vrij jong. Ze woonde intussen op een vrij grote boerderij, ongeveer 25 koeien. En toen stond ze er dus alleen voor en moest het alleen maar zien te redden. Samen met een arbeider en de kinderen lukte dat aardig, maar het was een moeilijke tijd. Ze moest heel hard werken en dat leverde eigenlijk niet zoveel op. Thank you.
In de oorlogswinter wordt het leven steeds ondraaglijker. Eten is vooral in de grote steden nauwelijks te verkrijgen. Ook Antjes zus in Alkmaar heeft het erg moeilijk en Antje fietst regelmatig met een mand levensmiddelen van Katlijk naar Alkmaar. Lange fietstochten over de afsluitdijk. Ze blijft dan een aantal dagen logeren. Stapte mijn grootmoeder met de boerderij. Haar zoon, mijn vader dus, die was inmiddels getrouwd. En voor twee gezinnen zat er helemaal geen toekomst in. Dus het vee werd verkocht en mijn grootmoeder ging bij haar jongste dochter wonen, tante Geeske. Tante Geeske die kreeg een zoontje in 1950. En in 1952 verwachtte zij een tweeling. Dus mijn grootmoeder dacht, ja, nou wordt het gezin van mijn dochter toch wel wat groot. En, is er eigenlijk voor mij hier geen plek meer. Dus ik moet wat anders, ik ga hier weg. Dat zei ze ook, ik kan nu niet meer bij jou blijven wonen, want het is gezin wat veel te groot, dus ik ga weg. Ze zei niet tegen haar dochter waar ze naartoe ging, ook niet tegen haar andere kinderen. Maar ze hadden wel door dat ze naar Duitsland ging, want er woonden nog twee broers van haar. In 1953... ging ze dus bij August wonen, maar dat vertelde ze het niet. Tante Geeske had wel een keer een brief gevonden, dat was in de oorlogsjaren, van de laatste van lieve Antje, maar verder kon ze dat niet lezen, want zij beheerste Duits niet. En, maar ja, mijn grootmoeder vertelde daar helemaal niks over. Ze vertelde ook niet dat ze in 1953 in ondertrouw was gegaan. En een paar weken voordat de trouwdag was, dat was in maart 54, kwam ze langs bij de kinderen en vertelde ze dus dat ze ging trouwen met een Duitser. Haar oudste dochter die vond het helemaal niks, die was boos en die wilde er niks mee te maken hebben. Haar jongste dochter die was heel verdrietig daarover. Die moest steeds aan haar eigen vader denken en die kon eigenlijk maar niet begrijpen dat haar moeder weer wilde trouwen. En dan ook nog met een Duitser. In 1943 ging Antje op de fiets naar Alkmaar, waar haar zus woonde. Ze bracht eten en andere levensbehoeften die in de steden schaars waren geworden. Tijdens deze fietstocht ontmoetten ze op de afsluitdijk enkele militairen, waaronder August. Omdat ze als kind op een Duitse school had gezeten, kon ze goed Duits spreken en heeft ze de militairen ongetwijfeld in het Duits aangesproken. Waarschijnlijk heeft August dit wel gewaardeerd en is er tussen hem en Antje een vonk overgesprongen. Na deze eerste ontmoeting heeft Antje meerdere keren de fietstocht naar Alkmaar gemaakt en zo kon ze ook August blijven ontmoeten. Om haar te helpen regelde August vaak vervoer voor haar door een vrachtwagen aan te houden zodat Antje kon meerijden. In de winter was het zeker geen prettige fietstocht over de afsluitdijk, dus Antje was er ongetwijfeld blij mee. In 1944 werd August overgeplaatst naar Oldebekoop, een dorpje dat ongeveer 12 kilometer van Katlijk ligt. Hoewel de kinderen van Antje het nooit zeker hebben geweten, vermoeden ze toch dat Antje ook hierheen uitstapjes heeft gemaakt.
Niemand komt dus te weten dat Antje en August een relatie hebben. We moeten niet vergeten dat het oorlogstijd was en een relatie van een Nederlandse vrouw met een Duitse soldaat niet door iedereen begrepen of getolereerd werd. Er moet iets zijn geweest waardoor voor Antje het beeld van een vijandige soldaat overging in een beeld van een mens. August. Onderzoek naar het verleden van August heeft weinig aan het licht gebracht. Hij is voor de oorlog getrouwd geweest met Anna, die tijdens de oorlog wordt doodgeschoten, en hij woonde tot september 1947 in de polder bij Norden. Wat heeft hem gemaakt tot de aimabele man die zoveel van Antje heeft gehouden? Hoewel hij destijds natuurlijk niet op de hoogte was van de geheime liefdesrelatie van zijn moeder met August, kan Lomme, de zoon van Antje, zich nog een aantal situaties uit de oorlogsjaren herinneren die een beeld scheppen van de mens August. Een hele goede, vriendelijke man. En voor onze kinderen ook. Een hele beste man. Hij neemt ook altijd wat voor de kinderen mee. De kinderen mochten er ook graag altijd heen gaan. Hij deed er alles voor, hoor. En nog. Ja, dat was prima, hoor. Wij hadden er niet eerst in het begin niet zo vaak geweest, maar mijn dochter die ging er ook wel heen. Die ging altijd met hem naar de, nou, bijvoorbeeld naar de stad. En ja. Nee, mijn moeder heeft vanwege dat nog hele mooie jaren gehad. Hele mooie jaren. Dat weet ik wel. Want toen kwamen ze bij ons in Katelijk en heeft vroeger in Alle Bekoop, heeft er ook geweest, August. Dat is echt zo'n 10 à 12 kilometer van Katelijk af. En dat was in een winkel geloof ik, in Alle Bekoop. En die mensen die hadden ook een varken. En August die deed de keuken voor die soldaten ook. En wat er overheen gegeven aan die mensen voor die varken. Nou, dat varken bijvoorbeeld dan later geslacht worden ook. Toen zei dan moet ik daar al een stukje van hebben. Want die mensen mochten geen varken houden, maar hij bracht er wel wat heen. Het was, wat moet ik zeggen, niet de verkeerde Duitsers niet. Want je had goede Duitsers en verkeerde Duitsers, hè? Noemen ze dat toen. Hè? Nee, dat is beslist niet. Ja, maar het was niet een, ja, wat zou ik zeggen, zo fel of zo pro of zo als soldaat niet. Het was gewoon de mens. Dat was het. De geheime relatie tussen Antje en August gedurende de laatste jaren van de oorlog tot 1954 heeft sporen achtergelaten in het gezin van Antje. Begrip was in eerste instantie moeilijk op te brengen. August behoorde tenslotte tot het kamp van de vijand. Pas toen de kinderen en kleinkinderen in de 60e jaren de mens August leerden kennen, groeide een nieuwe band. Tijd hield alle wonden, maar sommige geheimen blijven bestaan. In hun woonkamer hing een foto van de afzetdijk. Niemand wist waarom die er hing. We dachten, mijn grootmoeder is een Friesin, dus die is best wel trots op die Afsterdijk. Het is toch ook een stukje werk van de Friese geweest. Pas later begrepen we wat die Afsterdijk voor hen heeft betekend. Het geheim van hun liefde hing dus bij hen aan de muur. Niemand kende dus het ware verhaal. En pas na de dood van Antje in 1990 wordt het de dochter van Lomme duidelijk dat August en Antje elkaar op de afsluitdijk hebben gevonden. Ze hebben hun geheim en herinnering stil bewaard in het beeld van de foto. Wellicht hebben ze niemand willen kwetsen, want welke Nederlander zou het in de jaren na de oorlog willen begrijpen? Antje zag ondanks alle gruwelheden van een oorlog in August de ziel van haar grote liefde.
Thank you.